Al enkele jaren is een initiatiefgroep bezig met het realiseren van de aanleg van glasvezel in het buitengebied van Asten en Someren. Op donderdag 6 november was een delegatie van de provincie in Asten en Someren om te praten over en te kijken naar de plannen. Harry Reinders van de burgerinitiatiefgroep Glasvezel Buitengebied. Jullie hebben vandaag de provincie, of mensen van de provincie uitgenodigd om het een en ander te laten zien. Ja, wij lopen tegen wat problemen aan. Wij zijn al een paar jaar bezig sinds Regenfiber hier in Asten en Someren een aanleg van glasvezel heeft gerealiseerd in de kernen. En wij gezegd van ja, dat moet natuurlijk ook in het buitengebied. Je kunt niet in deze tijd nog burgers hebben die wel breedband hebben, anderen niet. Dat kan niet meer. Dan komen jullie op voor Asten en Someren of nog een groter gebied nog? Asten en Someren, ja. U weet hoe groot het buitengebied is? Ja, want wij zijn vandaag met die mensen van de provincie ook het buitengebied in geweest. We hebben een tochtje uitgezet. En alleen maar simpel, niet al te moeilijk. En dan ben je zo toch weer een kleine 60 kilometer ben je aan het rijden. Dat is het probleem van Asten en Someren, is een groot buitengebied? Ja, glasvezel aanleggen in het buitengebied is in feite alleen maar de kostenpost graven. En dat is een kostenpost die leidt tot ontzettend hoge extra bijdragen van mensen. Als we gaan kijken, als we dus op dit moment 100% zouden kunnen aanleggen, normaal manier van graven, dan zou elke aangeslotene zou een extra bijdrage moeten doen van bijna 4000 euro. Wij zijn vorig jaar eens gaan kijken in Denemsvaart, daar waren ze bezig met aansluiting via de drukriolering. Nou, Asten en Someren heeft drukriolering. En ik moet zeggen, ik ben daar heel positief over, zoals zij het daar aanboden. Technisch zit het goed in elkaar. Ook de ambtenaren van de gemeente Someren en Asten die hiermee waren, waren er positief over. Dus in feite zitten we niet te wachten op een mogelijke uitrol. En we zijn aan het kijken op welke manier kan de provincie ons helpen. Daar ben ik tot nu toe nog niet erg positief over, want ze gedragen zich tot nu toe eigenlijk nog alleen maar als een extra bank. Nou ja, dat hoeft mij niet. We hebben de Rabobank, we hebben de Bank van de Nederlandse Gemeenten. Die willen ons best helpen. Maar wij zoeken naar mogelijkheden om hun know-how op allerlei gebieden om die in te mogen zetten. Verkenningen van wat zijn er aan mogelijkheden. Met welke maatschappijen moeten we aan tafel om eens te kijken van leg maar eens een concurrerend plaatje neer. Dat proberen we dus met de provincie rond te krijgen. Financieel, het fonds, ja, dat is zogenaamd revolverend. Dat betekent, je mag het even lenen en je moet het weer teruggeven. Ja, daar zitten de mensen eigenlijk niet op te wachten. Ze willen graag dat bedrag een stukje omlaag, zodat het betaalbaar wordt. We blijven optimistisch, maar er moet serieus iets gebeuren. We hebben als recreatieondernemers ook echt de bereidheid om onze bijdrage eraan te leveren. Maar wij kunnen dat niet alleen. Dus wij willen heel graag Sanmaga hier een actie ondernemen die in ieder geval leidt dat er in een toeristisch ontwikkelingsgebied in Someren, een prachtig gebied dat nu onder ontwikkeling is, dat er ook internet is van een zekere snelheid die voor de consument acceptabel is. Als het nu ligt, je woont niet zo ver van de kom af, gaat u zelf zijn sleuf graven? Nou ja, we hebben periodiek overleg met de recreatieondernemers. Dus we zeggen schertsend wel van jouw grond ligt tegen de mijne, dus we komen een heel eind. Ja, zo werkt het in de praktijk niet. Er zijn meerdere partijen en het is ook heel logisch, Sanmaga, die hierover gaan. En het is ook waar haal je het signaal van op en wie gaat het doen. We willen het netjes regelen. We willen ook geen rommel, het moet toekomstbestendig zijn. We snappen ook wel dat er meer partijen iets over te zeggen hebben. Maar wij willen onze bijdrage leveren. En we vragen echt urgentiebesef bij andere partijen, Sanmaga, die er een bijdrage ook aan zou kunnen leveren. Want de tijd dringt. De tijd dringt. Voor recreatieondernemers is het 2 voor 12. De consument snapt het nog een beetje, maar niet veel meer. Wat komt hier andere dingen tegen dan de rest van de provincie? Nou, we horen verhalen over de noodzaak om te verglazen in heel Brabant. We spreken erover in 60 Brabantse gemeentes. Ja, overal zijn de verhalen, zou ik maar zeggen, gelijkluidend in de zin van dat er gewoon heel veel behoefte is om ook het buitengebied te verglazen. Het probleem is groot en er is ook een groot probleem in de beschikbaarheid van investeringskapitaal om aan te leggen. Dus we hebben als provincie een breedbandfonds in het leven geroepen. Die is nu onder beheer bij de Brabantse Ontwikkelingsmaatschappij. Het breedbandfonds verstrekt goedkope leningen aan initiatiefnemers. Maar we zijn wel echt heel erg afhankelijk van initiatiefnemers in Brabant. Corporaties, marktpartijen, om goede voorstellen voor aanleg in het buitengebied mogelijk te maken. Ja, daar zijn we naar op zoek. Ja. Over 5 jaar, denkt u? Over 5 jaar is het geregeld.
Nou, we weten gewoon niet goed wat de markt gaat doen. We zien nu heel veel bewegingen. Ook dit is UPC-gebied. UPC fuseert samen met Ziggo, is daar momenteel heel erg mee bezig. Maar we weten van achter de schermen dat ze zeggen van god, we willen toch eigenlijk ook wel iets meer met het buitengebied problematiek doen. Dus ja, wat ze over een jaar gaan doen, ik kan niet in de glazen bol kijken. Maar het zou kunnen dat ze in beweging komen in deze. Regge Fiber is ook hier in de regio heel actief. Dus misschien willen ze ook wel hier toch dingen gaan doen. Een eQuest is actief. Dus er zijn gewoon heel veel partijen die bezig zijn. Maar op dit moment nog niet in Asten en Someren. En wat wel bekend is, is dat marktpartijen met name naar je gemeente komen als burgers zich heel actief manifesteren. Dus het is ook de ondernemers van Asten en Someren en de burgers van Asten en Someren zou ik willen oproepen om zich te organiseren en te mobiliseren op dit thema. Want hoe duidelijker de vraag, hoe makkelijker het voor marktpartijen ook is om je hier naartoe te komen.